Ik heb de recording aangezet. Oké, epic. Join. Hij is aan het joinen. Oh, hier gaan we. Okidoki boys. Oh, ik heb blijkbaar alle mappen. Ah nee, wacht, die heb jij. Mij bent gejoind. De Centaville. verliezer mag kiezen. Centaville. Oké, laten. Oké, zeg maar wanneer je De echte mannen spelen op Centaville. Begin maar, het is jouw kanaal dus. Ja, sure. Dit is het intro. Oké, kom maar op. Oké, boys. Hier gaan wij. Wacht even. Fuck. Oké. Oh shit. Ja. Wacht, wat is aanval? En ik ben dood. Ja, jij bent echt slecht. Oh. Ik had niet eens zoiets hoeven doen. Ik heb niks gedaan en ik heb alsnog gewonnen. Je hebt niet gewonnen, het was een draw, dan. Nee, ik heb gewonnen. Oké, Joris, we moeten heel veel opnieuw starten, sorry. Niet dat ik niet de recording aan heb gezet, maar omdat mijn controller, omdat de game, mijn fucking controller... Ik gebruik gewoon letterlijk mijn keyboard. Ja, daar kan ik niet mee spelen. Force disconnect, I guess. Op character. Mr. Rainbow. Ah, ik heb maar 1 punt. Ninja Kitty. Digger. Oh! Oké, sorry. Ja. Ik invite jou wel. Invite mij. Kan je niet meer... Not open to multiplayer. Voor multiplayer. Fuck, mijn computer doet gay. Hold up, ik open eerst eens een nieuwe server. Ik zet de recording wel uit. Nee, dat maakt niet uit, weet je hoe makkelijk knip is. Ik heb er echt geen problemen mee. Oké, let's go. Zeg je schelden wat je wil, want als je iets niet wil, kan ik het er gewoon uithalen. Of er een beep overheen doen. Epic Sans en X Sonic Furry Moment. Waarom? Godverdomme. Hij disconnecte me. Versus, create server. Dit spel is zo unstable. Hey, dit houden we in de video. Oké. Niet de Sans Best out of 5. No Johns, let's go. Oké. Ik ben vergeten hoe het spel Godverdomme. werkt. Oh ja, hier, mijn controle werkt weer. Wacht. Het is aanval. Voor de mensen die niet weten. Je moet zoveel mogelijk muffins verzamelen. Maar eigenlijk, het echte doel van het spel is hopen dat je pumpkin krijgt en de anderen gewoon killen. You are a noobie. Nee, one for Jij bent gewoon echt slecht. Oh, ik kan mijn karakter Kom terug op Centaville. Oh, ik heb mijn karakter even geüpgrade, want ik ben zo fucking goed. Jij bent... Oké, here we go. Centaville. Oeh, en dan ben ik gesoftlocked. Ik heb je gemuffinlocked, dat was de tactiek. Dit heet Centaville softlock. Nee, muffinlock. Muffinlock, sorry. Ja. Kom maar op, jongen. Die telt niet. Er steekt zo daar. Nee. Pak hem. Wat? Waarom teleporteer jij gewoon helemaal naar boven? Nee. Oeh, ik heb het... Nee! Oh, jij bent echt een kutmuffin. Oh shit, unicorn traps. Ha, got him. Wat? Nee. Noobie. What the fuck? Je pakt een domme platform. Nee. Dat is bullshit. Noobie. Nee, ik kan niks doen. Ik kan letterlijk niks doen. Nee. Noobie. Yes, what the fuck? Jij bent echt een noob in Muffin Night. Dit is mijn video. Elke Ja. keer als ik verlies knip ik het er gewoon uit. Oh fuck. Nee. Ik win sowieso. Ik heb je gemuffinlocked. Get muffinlocked, boy. Oké, andere map. Oh wow. We gaan naar de andere glitchy map. Yes.
Joris, er zijn oneindig glitchy mappen. Ja, weet u, maar de andere erg is deze level Ghost Town. Hierbij glitch ik altijd Oké. door de Ik hard kan door mijn level. karakter nog een keer upgraden. Oeh. Ik doe... Kan ik Yeti? Oeh. Here we go. Oh, ho, ho, ho. Oh fuck. Nee. Nee. Yes. Nee. Nee, waarom spring ik? Ik heb echt autisme. Het Dit is, staat 0-1. dit is een goed spel. Oh, ik heb een nieuwe unlock. Oh yeah boy. Schiet Sorry. op. Ja. Gewoon. Fuck, ik ben het woord vergeten. Oh shit, je wordt Nee! Nee. Jij bent echt nieuw. Wat een combo. Oh, je staat geen kans, fuck. Dat zie ik, Floris. Nee. Spider-Man. Oh, unbeatable. Noob. Dat heet unicorn stalling. Ik haat je echt. Dat is gewoon een speciale techniek. Nou, ik ben heel veel al mijn karakters aan het upgraden. Ik wist het gewoon, wat een read. Ik kan er gewoon dit spel, ik weet gewoon wat het spel denkt. Daar dat het spel fuck you. Oh, Wacht, level rematch. select, level select. Rematch. Oh, oké, dat kan ook. Het spel gaat echt lekker soepel, jongens. Ja. Hij is gewoon Nou gaan we slecht. naar de map Hij die- daagt me uit. Hij durft me uit te dagen. Fucking Regro Farmer. Op deze... In deze game. En dan verliest hij. Kom op. Hij is gewoon zo slecht. Centaville. Here we go, Centaville. Deze kon je daarnet ook niet. Hier, zie je? Ik heb al de eerste cadeautje. Nee. Oeh. Stupid right now. Zegt hij. En dan zo ingemaakt te worden. Oh, dat heet Ah. whistle. Jij bent noob. Jij bent gewoon echt slecht. Je bent gewoon salty. Nee, jij bent gewoon slecht. Deliver hem. Boom. Oeh, de panda. Dat is epic, want hij heeft gewoon 10.000 invincibility frames. Hierin gaan. En dan boom in de schoorsteen. Oh, Oeh, je had me bijna gepresent lopen. nee! Een noob. Oh, oké, weet je wat? Dat Je was bent gewoon gewoon heks. slecht. Shark. Baby shark. Do. Baby shark. Do. Invincibility frames naar de schoorsteen. Fuck, ik zag het niet! Nee! Jij bent echt... Nee, ik kan niet zo verliezen. Kom op! Nee. Dit is wel heel erg. Nee, dat kan je niet doen. Oké. Doe maar. Oeh, dat is een smacht move. Let op, ik skip het gewoon. Wat frik. Dat is de S-tier. Oh ja. Ja, ik had jou een trucje geleerd hè, een keer. Dat je de pumpkin kan laten ontploffen. Nee, Ik was heel goed in deze game. Deze had game ik is echt gewoon uit makkelijk. de game guide. Oh shit, you're fucked. You're fucked. Ik heb Oh. Mankey. Nee. Je hebt jezelf gepresent locked. Wat? Waarom stoot hij daarvan af? Ik moet je... Yes. Dit- Yes. Kom op. Je bent echt slecht. Rematch.
nee. Oeh. Ik dacht dat ik genoeg heb. Ah, no beat! Hold op, nee. Het ligt aan de map, het ligt aan de map. Oké. Oké, ik mag niet meer kiezen. Oh, mijn muis is weg. Yep, dit is een stable game. Stable game. Disconnect. Yep, oké, mijn game is helemaal gecrashed. Oh, Yup. GG's. Yup. Oh, bijna is ook gecrashed. Yep. Stable Een game. mooi moment is om de video te eindigen. Zo kort? Are you a Nee. newbie? Hij is gewoon bang. Ik weet het al. Nee. Hij is gewoon bang. Nou, dankjewel dat Live ik door. in jouw epic video Minecraft Fortnite Victory Royale video mocht zijn van Muffin Night. Dat is wel cool. Oké, nou, tot de volgende keer. We will meet again. Oké, dan maar Indeed, weer. farmer. En koken jullie dan weer de volgende